Schreeuwen, schelden, over de schutting praten met elkaar. Uiteindelijk het stuk eigen rechten spelen. Ja, en dan ga je bemiddelen, dan ga je overleg plegen. Het begint vaak klein. Een dichtslaande deur bij de buren, een blaffende hond of gewoon muziek. Maar het leidt steeds vaker tot onbegrip bij buren, over en weer. We hebben wel het idee dat is toegenomen. We mogen van elkaar steeds meer zeggen. We zeggen ook steeds meer. Steeds sneller, kort op de wagen. Snelle meningsvorming. Niet eerst eens een keertje met elkaar rustig overleggen over wat je denkt dat er gebeurd is. Woningcorporaties zoals RWS in Goes krijgen regelmatig telefoontjes van huurders over overlast. We hebben regelmatig wel dat de wijkbeheerder aan iets toestapt. Of iemand aanspreekt van joh, doe nog eens wat aan je tuin. Of ga dat eens even anders doen. Of dat we gebeld worden en dat we eens even een gesprekje voeren. Maar serieuzere zaken zijn er ook. Bij RWS alleen al houden ze op dit moment een aantal gevallen in de gaten om te voorkomen dat ze uit de hand lopen. Ik denk dat er een stuk of 5, 6 zaken lopen die gewoon complexer zijn. En die niet even met een gesprekje op te lossen zijn. Nou kan er een uitkomen die zegt, nou dat houden we niet in de hand, dat gaat fout. En dan gaan we bijvoorbeeld een mediator inschakelen. Wat wij vaak zien is dat buren in het begin heel goed met elkaar zijn omgegaan. Dan gebeurt er iets onderweg. Ja, en van daaruit gaan dingen sluimeren, onbegrip, praten niet meer met elkaar. Ja, schelden, treiteren. Dat vraagt ook om een reactie van de ander. Want dat conflicten tussen buren flink uit de hand kunnen lopen is de afgelopen jaren wel bewezen. Zo bewerkte in 2010 een man in Capelle zijn buur met een bel na een woordenwisseling. En moest de rechter er onlangs aan te pas komen om een man in Heinkensand uit zijn huurwoning te zetten. Omdat hij na een lange periode van ruzie zijn frustratie met een bel botvierde op de deur van een buurtgenoot. Ik denk dat er heel veel moet gebeuren voordat iemand een bijl in een deur slaat. Waarbij je dan uiteindelijk stappen neemt om iemand anders zijn huis uit te zetten. Dus dat zijn best wel lastige dilemma's. Je doet dat niet zomaar. Je moet laten zien dat het op een andere manier kan dan dat het altijd gegaan is. Je zal erover moeten praten met elkaar. Je zal in overleg moeten en je zal afspraken moeten maken over dit vind ik prettig en dat vind ik niet prettig, dus dat wil ik niet meer.